Welkom, één en al. Dit is het programma Eigen Pad. In deze show bespreken we onderwerpen zoals het menselijke bewustzijn, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alles dat de vrijheid van de mensheid op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom allemaal. Bedankt dat jullie er weer zijn. We zijn best wel ver gekomen. We hebben heel veel besproken over het grote arcana. We hebben heel veel onderwerpen al besproken. En voor degenen die al mijn andere materiaal een beetje hebben doorgenomen, begrijpen een klein beetje waar we naartoe gaan. Fijne avond. We zijn vandaag op een cruciaal punt. Er zijn een aantal kaarten die ik vandaag ga bespreken die best wel leuk zijn en belangrijk erg zelfs. En ik wil heel graag snel beginnen, want ik wil het ook niet te lang maken. Maar je weet het mensen, met het occulte, je moet toch wel een beetje tijd insteken, een beetje tijd in jezelf steken. Ik help hier een beetje en het hoop is dat jullie natuurlijk zelf ook de draad oppakken en gewoon verder gaan studeren. Want het is heel veel, het is een levensreis. De arcana die zegt het ook, het is een levensreis. Dus wij moeten, en ik geef jullie alleen maar de tools, de houvast om de richting, om zeg maar te beginnen te lopen naar het ontwikkelingspad. Want je moet jezelf ontwikkelen eigenlijk. We zijn niet hier om alleen maar, zeg maar, te genieten en dan vervolgens doodgaan en dan belasting betalen en dan is het klaar. Zo werkt het niet. Dat is niet wat het moet zijn. Dat is wat ze ons hebben verteld, wat ze ons hebben geprogrammeerd om te doen, maar dat is niet het doel waarvoor we hier op aarde zijn. Ja, de presentatie is eigenlijk bedoeld voor, om je interesse te wekken. Oké. Ik ga diep in de materie, maar niet diep genoeg. Ik denk dat ik volgende seizoen nog een hele aparte andere kant van de tarot ga bespreken. Wij gaan wel bespreken over waarzeggerij voor degenen die daar geïnteresseerd in zijn, maar dat komt later wel. Okay. Ik heb voor vandaag niet zoveel, eigenlijk geen vragen gehad, dus dat betekent dat het of heel duidelijk is, of ben ik gewoon een slechte leerkracht. Ik hoop dat het de eerste is, de eerste optie. Ja, het is duidelijk genoeg. Als jullie vragen hebben, kunnen jullie natuurlijk altijd mij een bericht sturen en me vragen stellen. Ik ga mijn sheets erbij pakken, want we gaan in principe direct beginnen. Even kijken. Ja, we zitten nog steeds bij de grote arcana. Heel snel dit even doorheen. Mijn werk kan je natuurlijk krijgen op thegreatworkexperience.com. Hier bespreek ik verschillende. Hier heb ik eigenlijk dit is een hub voor al mijn materialen. Ja. En je kan daar mijn podcast vinden, video's, feeds. De monografieën zijn voor leden. De monografieën zijn eigenlijk elke maand krijg je een stukje document met Egyptische teksten, met Egyptische onderwijs, et cetera, et cetera. Dus dat zijn voor de serieuze studenten en ook voor de serieuze leden die ook zelf ook leerkracht willen worden. Dan nodig ik je uit om bij mij aan te sluiten. Daar zit ik ook op Guilded, heb ik een server daar. Dan word je daar uitgenodigd en dan kan je gewoon bij mij in de groep zitten. Ik ben nu een aantal mensen bij elkaar aan het brengen om zelfs een school te starten voor dit soort onderwerpen. En ik heb mensen nodig, dus als jij geïnteresseerd bent, dan laat me even weten. Stuur maar een berichtje naar Rita of naar mij toe. En dan zal ik ervoor zorgen dat je dan uitgenodigd wordt. Ik ben ook te vinden op TikTok tegenwoordig. Ik heb iemand gevonden die dit voor mij continu bijhoudt. We zijn pas begonnen, dus ik heb niet zoveel, ik kan zeggen, verkeer daar nog. Maar als jij dan zeg maar mij wil volgen, nou,
graag, want dan hoe meer zielen, hoe meer vreugde, zou ik zeggen. Dus dan kan je me ook daar vinden. En ook op Instagram volgens mij. Ja. Ik ben niet een mannetje van social media. Dus ik doe het toch wel, want de meeste mensen zijn daar te vinden. Maar het is niet mijn ding, moet ik eerlijk zeggen. Maar als je me daar wil volgen, dan graag. Want dan krijg je dan ook allerlei soorten informatie, allerlei soorten berichten van mij. Nou, men moet gaan beginnen te begrijpen. Dat is mijn boek trouwens, Anarchos. Men moet gaan beginnen te begrijpen dat anarchie de oplossing is. En ik weet dat heel veel mensen hiermee een beetje moeilijk vinden. Maar anarchie is de oplossing voor onze problemen van tegenwoordig. Wij hebben heel vaak zijn wij geprogrammeerd. Vandaag gaan we een klein beetje hierover praten. Want ik ga een kaart bespreken dat eigenlijk hierover gaat. En de meeste mensen hebben een beetje een probleem met het idee dat anarchie chaos is. En we zijn zo geprogrammeerd. Anarchie is geen chaos. Anarchie betekent zonder heersers, maar niet zonder regels trouwens. En de regels zijn de natuurwetten van het universum. En het zijn niet mensgemaakte wetten in ieder geval. Dus goed, als je geïnteresseerd bent in ieder geval. Goedenavond Anna, goedenavond. Als je geïnteresseerd bent tussen een kruising van oude maar bewezen kennissen met sociale wetenschap en hervormingsideeën, dan moet je dit boek aanschaffen. Het is non-fictief. Ik ga ook daarin het occulte bespreken. Maar het is een samenvatting. Maar we gaan ook meteen naar de kern toe heel vaak. En dat is een beetje een uitdaging ook. Maar het is redelijk gelukt. Ik heb goede reviews. Dus ik ben met versie 2 bezig. Dus als je een klein beetje geduld hebt, dan kan je zelfs de tweede editie kopen. Het kost $7 of zo. En dan kan je op Amazon, op bol.com, amazon.nl, amazon.com. Er zitten verschillende plekken te vinden. Dus ik heb het niet slecht gedaan wat dat betreft. Ik adviseer iedereen om mijn andere materialen ook een beetje te kijken. Want je hebt het nodig voor het begrijpen van de dingen die ik hier ga bespreken. Ik heb daar de onheilige drie-eenheid. Dat is een hele belangrijke, links onderaan. Goedenavond. Goedenavond, goedenavond. De onheilige drie-eenheid, dat is een hele goede. De vorige seizoen is een hele goede, want daar heb ik het over Kabbalah. En Tarot en Kabbalah gaan heel goed samen. Fijne avond iedereen. Het occulte onthult 1 en 2 en religie 1 en 2. Die zijn eigenlijk voorlopers voor dit seizoen. Ga alsjeblieft dat kijken als je dat nog tijd hebt, want dan begrijp je nog meer wat ik dan verlies je geen enkele. Kijk, weet je wat het is ook, hè? Als jij meer achtergrondinformatie hebt, dan wanneer ik iets zeg nu, dan maakt het heel veel en begrijp je het beter. Oh, dankjewel. Serieuze studenten, dankjewel. Goedenavond, goedenavond. Dankjewel Giselle. Dankjewel Eva. Heel goed. Dus ik heb wel mensen die, het is wel heel leuk. Het is continu wel mijn standaard groepje die elke week komen. En dat vind ik wel heel goed. Laten we even verder gaan. Niets is nieuws onder de zon, zoals ik altijd zeg. Dus je moet altijd, wauw, geweldig. Je moet altijd begrijpen dat wat ik hier nu ga bespreken, het is niks nieuws. Dat betekent ook dat de waarheid absoluut is. Het is zo, het was zo en het zal altijd zo zijn. Dus ja. Ik wil wel iets zeggen. Ik heb vorige week gezegd dat ik deze week ga praten over hoe je mediteert op je tarot. Maar ik heb verkeerd gezegd. Ik bedoelde volgende seizoen. We gaan dit seizoen alleen maar de tarot bespreken. En de symboliek erachter gaan we bespreken. Dat is alles. We gaan niet praten over hoe we mediteren erop. Dat gaan we volgende week doen. En dan gaan we volgende week, volgende seizoen.
Ja? Even kijken. We gaan vandaag hebben over. Dat is heel mooi. Doe het. De gehangenen. De dood, matigheid, de duivel, de toren en de ster. Dat is vandaag onze kaarten. Het zijn 6 kaarten weer. We gaan vandaag 6 kaarten bespreken. Volgende week de laatste 4 kaarten. En dan hebben we de grote arcana gehad, mensen. Heel goed. Dus het wordt spannend. En dan gaan we beginnen met de kleine arcana. Dat is nog spannender. Dus bereid je maar voor. Dus vandaag is de gehangene opoffering en loslaten voor spirituele groei. Ja, mensen, het is een hele goede, dankjewel. Op YouTube kun je ons ook vinden. En dan kan je mij zetten op de grote tv. En dan kan je zeg maar die kleine, dan kijk, volgens mij is het deze. Zo. Ik zie het zo. Ja, zo. Ja. Dat is het, ja. Die kleine scherm groter zien op de scherm. Dan kan je mij ook groter zien op je scherm. Heel goed. Zo, de gehangene gaat vandaag, we gaan vandaag praten over de gehangenen. De opoffering loslaten voor de spirituele groei. Dus je gaat een opoffering maken, zodat je zelf ook kan groeien. De dood, die gaat over transformatie. Heel vaak zeggen de mensen dat dit een slechte kaart is. Het is ook nummer 13 trouwens. En van hier ook al die rare ideeën van nummer 13 als een ongeluksgetal. Nummer 13 is geen ongeluksgetal, mensen. Nummer 13 zelfs, als je dan alchemisch bekijkt, is nummer 4. En nummer 4 betekent stabiliteit zelfs. En als je nummer 13 zelfs bekijkt, is de eenheid naar groei toe. Dus daarom is 13 een heel belangrijke nummer zelfs. Dus het is groei naar eenheid. Dus daarom is de dood ook nummer 13. Oké? Dus ga je een paar dingen vertellen over de dood. Het is echt om een beetje de misconceptie over dit kaart ook een beetje aan de kant te leggen. Want ja, en vooral de waarzeggerijs die niks over de tarot weten, die interpreteren dit kaart echt heel erg negatief. En dat is echt een van de mooiste kaarten zelfs van de tarot. De matigheid, dan gaan we praten over de matigheid. Harmonie en evenwicht in het leven. De duivel, daar hebben we een klein beetje over gehad vorige week. De duivel is gevangene in verleiding en illusies. Daar zitten we nu eigenlijk. De mensheid als collectief. De toren, plotselinge vernietiging voor wederopbouw. Dat is heel belangrijk. Want om nieuwe dingen te starten, moet je oude dingen zeg maar vervangen. Moet je oude dingen vernietigen zelfs soms. De ster is hoop en vernieuwing. Dat is de laatste kaart van vandaag. Oké, laten we starten. Ik 2 minuten. De gevangene eigenlijk symboliseert, zie je daar de kaart, die symboliseert een fase van overgave, reflectie en transformatie. Je ziet daar, de meneertje daar, die hangt ondersteboven. Daar, die hangt ondersteboven, boven hier, zo. Ja. En wat wijst op een omgekeerde perspectief. Ik heb hem in de vorige seizoen ook gezegd, dit is echt een mooie kaart. Dit is ook een kaart die een slechte reputatie heeft. Maar het wijst naar iemand die met omgekeerde ideeën. Waardoor hij zijn situatie vanuit een nieuwe bewustzijn kan bekijken. Het is een moment van opschorting, dus je doet even niks. Waarin actie niet de weg vooruit is, maar opgave en acceptatie. Dus je gaat eventjes in je eigen gedachten ga je dan reflecteren. En probeer je dan zeg maar met een nieuwe bewustzijn de situatie opnieuw te bekijken. Ja? Heel vaak mensen die hebben oude gedachten. Ze gaan natuurlijk actie ondernemen op basis van oude gedachten. Foutieve oude gedachten heel vaak. En op het moment dat je een nieuw bewustzijn hebt gekregen, dus nieuwe informatie tot je hebt genomen, dan moet je even pauzeren, wachten. En met de omgekeerde gedachtegang, dus betekent met een ander perspectief, ga je dan de situatie dan bekijken.
De omgekeerde houding betekent hij kiest ervoor om ondersteboven te hangen. Wat betekent dat hij een nieuwe perspectief kiest, iets wat bewust is gekozen. Dus het is allemaal in vrijheid. De aura die je daar ziet, vertegenwoordigt verlichting en inzicht. Dus nu weet je het beter. Dus nu ga je je situatie opnieuw bekijken, opnieuw analyseren. Dat is heel belangrijk. Ja. Gebonden voet, het voet is gebonden aan een tak, maar de andere is los. Wat de vrijheid symboliseert om elk moment te vertrekken. Dus je kan altijd zeggen van ja, ik ga ermee stoppen. Maar hij kiest ervoor om in deze staat van opschorting te blijven. Zodat je dan op de juiste manier dingen nog steeds kan bekijken. De T-vormige boom verwijst naar de kruispunt van geest en materie. Heel vaak een kruis in het algemeen betekent dat. Hè? En de kruis die we kennen, de christelijke kruis dan, dat betekent ook de vier, je kan zeggen de vier windstreken, maar ook de vier elementen. En bij de kruising zelf, ja, de kruispunt zelf waar de geest en materie bij elkaar komen, dat is eigenlijk ook wat heel vaak de ziel of je kan zeggen het hart zijn stoel heeft. Ja? De seat of the soul. En heel vaak in de Rozenkruisbeweging zie je dat ze daar een roos zetten. Want dat is waar de ziel behoort. De ziel is bij de kruispunt. Bij de kruispunt van geest en materie. Het is eigenlijk, de ziel is een lijn voor materie en het geestelijke. De Jungiaanse archetype is de martelaar, wat eigenlijk ook op de rebel uitkomt. De gehangene belichaam, het archetype van de martelaar, die zijn eigen comfort of zekerheid opgeeft voor een hogere doel of spirituele groei. Oké? Dat is een belangrijke kruispunt. Dat is een belangrijke punt dat iedereen die wil groeien geestelijk, die zal moeten kiezen. Opofferingen die je in je leven moet doen. Voor mijzelf heb ik heel veel, dat is een beetje een privé puntje hier, maar ja, ik ben een open boek. Dus voor mij mag het niet uit. Zolang jullie iets van kunnen leren, dan vind ik het prima. Maar bijvoorbeeld, het heeft mij mijn relatie gekost. Het heeft mij mijn werk gekost. Het is in ieder geval een hele dure grap. Laat me het even zo zeggen. En eenmaal je start, je moet dan opofferingen komen naar je toe. Dat betekent dat je dan niet altijd geliefd bent of gaat worden, omdat je dan, ja, je kiest voor iets dat andere mensen niet mee eens zijn misschien. Okay? Dat is een normale staat. Dat is een normale proces. Dat is die opoffering die je doet. Ja? Ik zeg niet dat je dan je hele familie aan de steek moet laten, want dat heb ik helemaal niet gedaan. Maar het is wel een opoffering die gaat plaatsvinden. Mensen gaan je niet begrijpen in ieder geval. Nou, Osiris is de Egyptische god. Want ik heb Osiris hier gekoppeld omdat het is de god van wedergeboorte en de regeneratie. Wordt geassocieerd met de gehangenen vanwege zijn eigen dood en opstanding. Oké? Dit is ook de kaart van de Christus die zichzelf heeft laten opofferen. Want als je het christelijke verhaal goed begrijpt, Christus heeft zichzelf laten opofferen. Dus hij kon altijd zeggen van, ik ga niet opgeofferd willen worden, maar hij heeft besloten om zijn vader te volgen. Dat is wat het christelijke verhaal ons vertelt, als je de Bijbel leest in ieder geval. En hij heeft gekozen voor de opoffering. Dus voor de mensen die denken van, de Joden hebben het gedaan, de Joden hebben het niet gedaan. Als we dan praten over de Christus verhaal in ieder geval. Maar hij heeft gekozen vrijwillig voor die opoffering. Want het vraagt iets van jou. Oké? De kwaliteit die je moet ontwikkelen is loslaten en overgave. Ja, de staat van bewustzijn, overgave en verlichting. Dus in je overgave krijg je ook je verlichting. En je ziet ook, in deze kwaliteiten, verschillende kaarten hebben het bijna hetzelfde. Het laat alleen maar, en dan ook bijna hetzelfde goden van de Egypte. Maar elke kaart geeft je een andere perspectief op hetzelfde. Dus ik probeer ook, zeg maar, al die perspectieven in kaart te brengen met die kaarten. Ja. De gevangenen vertegenwoordigen een bewustzijnstaat waarin men leert overgave te omarmen als een manier om nieuwe inzichten en een spirituele verlichting te verkrijgen. Ja.
Dus als je dan gewoon een beetje even 2 stappen achteruit doet en gewoon de situatie gewoon objectief bekijkt in ieder geval. De Hebreeuwse letter die hieraan gekoppeld is mem. Mem betekent water. Ja? En water symboliseert het onbewuste, altijd. Vuur symboliseert het bewuste, water het onbewuste. En het dieper duiken in het innerlijke zelf. Nou, als je dit bekijkt, en ik ga jullie ook een truc nu al leren. Als jij de kleur van de kaart, we gaan het ook doen in het volgende seizoen. Dus we gaan niet alleen maar de woorden per kaart gaan we bespreken, zodat je beter kan mediteren erop, maar we gaan ook de kleuren gebruiken om die kaarten te koppelen. Als je dit kaart ziet, dan zie ik de mem, wat is water, die verwijst ook naar de nummer 2, naar de hoge priesteres. Oké? Dus deze kaart. En dat kan je koppelen ook met al die kaarten die dezelfde kleuren hebben, kan je eigenlijk met elkaar ook koppelen. Want ze hebben iets met elkaar te maken. Ja? Dus we gaan ook dat doen. En ik ga dat ook doen en dan ga ik jullie leren hoe je dat allemaal gaat doen. Dus je gaat dan meer dan alleen maar de kaarten begrijpen. We gaan ook leren de kaarten gebruiken om nieuwe gedachtegangen naar voren te brengen. En nieuwe spirituele inzichten naar boven te brengen. Ja? Dus mem verwijst naar water en water betekent, water heeft geen vorm. Hè? Dus dat betekent ook flexibiliteit. Ja? Voor nieuwe gedachtegangen, voor nieuwe ideeën. Dus dat is dan, dat verwijst dit kaart ook naar naartoe. Dus je krijgt nieuwe ideeën, nieuwe inzichten. Het tegenovergestelde hiervan is de zeegwagen, triomfwagen, zoals ze het ook noemen. De triomfwagen staat voor actie en wilskracht, terwijl de gevangene voor overgave geduld staat. Dus je doet even niks. Ja, die staat moeten we ook hebben. Maar we gaan niet de hele tijd niks doen, hè? Want dat is ook zo. Wij zitten nu in een staat dat heel veel mensen niks doen. En voor een lange periode. En dat is ook gevaarlijk. Dus zo direct gaan we ook een andere kaart van balans bespreken. En het is belangrijk dat we een balans vinden hierin. Want anders word je eigenlijk vernietigd. Als je in een staat van niks, zeg maar, alleen maar van overgave blijft. Het principe is overgave natuurlijk. Stelt dat er momenten zijn waarop overgave en loslaten noodzakelijk zijn voor groei. De gevangene laat ons zien dat we soms moeten loslaten en hoger inzicht te verkrijgen. Dus soms moet je gewoon een beetje tijd besteden aan jezelf. Dit is dan zeg maar de tegenovergestelde is dan natuurlijk de zegenwagen. Ja, dus ik hou van om die kaart te laten zien met zijn tegenovergestelde. En dan hier zie je ook de zegenwagen, die is geel. Die is gekoppeld met de magier. Oké? En de magier is een mannetje van actie. De hoge priesteres is een vrouwtje, dat is een moeder, en die is passief. Ja? Maar het is ook passief. En dezelfde blauw, die verwijst ook vervolgens naar de kluizenaar. Waar ik natuurlijk nu ook een beetje een kluizenaar gezichtje heb. Daarom heb ik een klein beetje erover, ook een beetje een kluizenaar gezichtje. Want de gevangene is een heel belangrijke. Het heeft te maken met de omkering van je gedachten, maar dat gebeurt in rust. En door ons dagelijks leven hebben mensen geen tijd om na te denken. Omdat wij dan zeg maar continu zijn met het leven. We zijn bezig met het leven. Eigenlijk zijn wij niet bezig met het leven. Het leven, het wordt ons geleefd. We zitten niet, als we thuiskomen van ons werk, hebben we zo druk. We waren al de hele dag druk. We komen thuis, zoveel dingen nog te doen voor je eigen privéleven. Je hebt geen tijd voor niks. En dus ook geen tijd om goed over dingen na te denken. Waardoor we in principe in een soort vorm van programmering gaan. Ze hebben ons geprogrammeerd via televisie, via andere media's. Worden we geprogrammeerd met bepaalde gedachtegangen. Dus we hebben geen tijd om die gedachtegangen te toetsen. Om te denken van, is dit echt zo? Ben ik goed dit aan het bedenken? Heb ik genoeg informatie om die conclusie te trekken? Heb ik zelf die informatie gezocht of heeft iemand anders die informatie naar mij toegebracht? Dus al die dingen zijn belangrijk. Ja? Dus ik wil dat jullie zelf aan de slag gaan. Natuurlijk, ik kan heel veel dingen brengen, maar het is natuurlijk een proces van eigen reis. Daarom heet dit ook een eigen pad. Ik geef je tools. Ik wil je zo min mogelijk informatie zelf geven, zoveel mogelijk tools geven.
zodat je zelf die informatie kan tot je nemen. Oké? Want ik wil niet dat het Glenn's pad wordt, het moet jouw eigen pad worden. Dit is eigenlijk een van mijn favorietste kaarten is de dood. En zoals je ziet, ik heb ook voorbereid hier, doodskopje meegenomen. Ja, je ziet, hier. Heel veel mensen denken, oh, het is de duivel, het is de duivel, het is de duivel. Maar dat is het niet, jongens. De dood is niks slechts aan. De doodkaart vertegenwoordigt transformatie. Dat is de echte bedoeling hiervan. Het is de transformatie van jezelf. Het einde van een cyclus en op de komst van een nieuwe fase. Ja? Het is niet een kaart van fysieke dood. Ja? Dit is zelfs, ik zeg zelfs, dit is de kaart van de Kundalini ook. Okay? Want de Kundalini, die als je nog kan herinneren, hij is een vernietiger, maar ook een heler. En de dood is de beste heler aller tijden. Dus degene die, de dood transformeer je, maar om je te transformeren moet je eerst, het is een reinigingsproces waar je in gaat. Dus als mensen, dit daarom heel vaak, als mensen in deze fase in deze cyclus van hun leven niet hun best doen om te groeien, dan is de dood de oplossing. Daarom heel vaak leven ze heel kort. 80 jaar, 90 jaar, dan gaan ze weg. Voor heel veel mensen 80, 90 jaar is heel veel. Maar 80, 90 jaar mensen is heel kort voor de mensheid. Er zijn schildpadden. Luister goed wat ik zeg tegen jullie, want heel veel mensen weten dit niet eens. Er zijn schildpadden die 150 jaar gaan. En als wij hoger zijn dan dieren, als wij beweren dat we hoger zijn dan dieren, dat we meer denkvermogen hebben dan dieren, dat meestal het geval is, althans dat proberen we in ieder geval, want heel vaak gedragen we natuurlijk net als dieren, maar als wij zogenaamd hoger zijn dan dieren, dan zouden wij ten minste 150 jaar moeten leven, mensen. Laten we even eerlijk zijn met elkaar. Dat betekent het dubbele wat we nu aan het leven zijn. De gemiddelde leeftijd van elk persoon, elke mens, is voor mannen volgens mij is tussen 70 en 75 jaar. En voor vrouwen is tussen 75 en 80 jaar. En sommige vrouwen die halen zelfs 85 jaar. Dus ik wil dat jullie en dit is dan de eerste kaart, de kaart van de gehangene. Dus ik geef je een ander perspectief. Je wordt geboren, je krijgt een nummer. Je gaat naar school. Je gaat tot je 20ste, 25ste jaar ongeveer, zit je dan op school. Sommige mensen gaan zelfs meer. Vanaf je 25ste jaar tot je 60, 65, nu zelfs 70 jaar. Dat betekent dat je grofweg, even kijken, 40 tot 45 jaar, ja, aan het werken bent. Zodat want ongeveer 70 jaar ben je klaar. En niet vergeten, hè, de gemiddelde leeftijd van de mannen zit er tussen 70 en 75 jaar. En van vrouwen 75 en 80. Dus je werkt tot je 70, 65 of 70 jaar. Dus het is ongeveer grofweg 40 tot 45 jaar werken. Betaal je belasting, zodat je 10 jaar kan genieten zogenaamd. Daarna ga je de pijp uit. Dus je werkt 45 jaar, zodat je 10 kan genieten. Dus de vraag is aan jou nu, dus daarom wil ik dat jullie gewoon rustig zitten en denken. De vraag is nu, is dit een goede deal? Je zou tevreden zijn met 144. Wel, je kan het behalen. Alleen de mensen zijn niet, heel vaak zijn mensen niet, die hebben de wens niet om het te gaan onderzoeken en misschien zelfs de tijd niet. Maar het is mogelijk, alles is mogelijk. Ja? Maar deze kaart is een kaart van transformatie. Je ziet ook, de symboliek daarvan is het skelet op het paard. De dood rijdt op een witte paard trouwens. Dat is heel erg merkwaardig. De dood zou in principe op een zwarte paard moeten rijden, maar hier rijdt hij op een witte paard. Ja, het symbool van onschuld en onvermijdelijkheid. Dus de transformatie onvermijdelijk is. Het skelet vertegenwoordigt de onvermijdelijkheid van verandering.
Voordat iets groeit, moet je doodgaan. Niet vergeten. Als je wil groeien, moet je eerst doodgaan. En dan zeg ik, maar hoe bedoel je dan daarmee dan? Wel, je oude gedachtegangen moeten weg vanuit je gedachten. Ze moeten gewoon doodgaan. En er moet een plek gemaakt worden voor nieuwe gedachtegangen. Dat is het proces van transformatie. Je kan niet, in het Bijbel staat dat je niet oude wijn in nieuwe wijnzakken moet zetten. Ja? Dus de nieuwe wijn moet in de nieuwe wijnzakken gezet. En andersom ook niet, zeggen ze. Dus de gevallen koning, zelfs machtige figuren, verwijst naar machtige figuren, dus ook de mensen in machtige positie, die kunnen dit niet ontkomen. Dat willen ze wel, maar ze kunnen het niet. Ja? Zelfmachtige figuren kunnen de dood of transformatie niet ontlopen. Dat is de wet. Dit is hoe je weet dat je te maken hebt met natuurwetten of mensenwetten. Mensenwetten kan je altijd ontkomen. Dan kan je altijd ontlopen. Maar de natuurwet kan je niet ontlopen. Dit toont de universele aard van verandering. Je kan niet ontlopen. Oké? Als ik dit ziet ook, ja, als jij niet wil veranderen, het universum duwt je om te veranderen. Daarom kom je ook heel vaak in narige situaties en ongemakkelijke situaties. Dat is door dit verhaal, door dit wet. Duwt je gewoon. Ook al wil je het niet. Maar veranderen zal je. En punt. En de opkomende zon, dat is hoop. Hoop voor een nieuw leven. En de witte roos is op de vlag staat voor zuiverheid weer. En de reinigheid van de dood. De reinigingsaard. De reinigingskracht van de dood. De mensen zijn, oké, dat is een goede vraag. De mensen zijn eigenlijk bang voor de dood omdat ze niet weten wat er zeg maar gebeurt na de dood. En dat heeft te maken met tekort aan informatie ook. Want we kunnen heus wel achterkomen wat gebeuren zal wanneer we doodgaan. Oké? Als jij dit kaart goed begrijpt, de dood heeft te maken met transformatie. Dat heeft niet te maken met vernietiging en complete verdwijnen van je essentie. Ze proberen wel natuurwetten te beheersen met chemtrails. Ja. Oh ja. Ja, dat is wel een ander thema, Eva. De chemtrails zijn, als jij mijn vorige aflevering hebt gezien met Matt heeft het uitgebreid met ons erover gehad. Volgens mij was seizoen 2. En als je dan zeg maar gaat kijken naar de aflevering van met Matt, dan praten we over de chemtrails verhaal. Maar dat heeft hier, ik begrijp wat je bedoelt, ze proberen natuurlijk wel, met allerlei soorten dingen, proberen ze dan de natuurwetten te beheersen, want ze weten dat ze er heel veel problemen mee hebben. Dit is een hele specifieke punt van de donkere occultisten. Ze begrijpen dat de natuurwet, dat je niet kan ontlopen ervan, maar ze proberen met allerlei soorten manieren, zeg maar, dit te ontkomen. Bijvoorbeeld de dood is ook een van. De dood. Heel vaak hoor je van celebrities die heel rare dingen doen om de dood te ontlopen. Maar ze kunnen het niet ontlopen. Dat is wat de kaart daar zet ook. Daarom zie je daar de paus, de koning, die moeten allemaal doorheen, joh. Ja? Het enige wat jij kan doen om je leven langer te krijgen, is de natuurwetten volgen. Maar dat willen ze ook niet. Ze willen de natuurwet niet volgen, maar ze willen wel lang leven en dat gaat niet. Ja? Maar de dood, waarom zijn mensen bang voor de dood? Omdat men niet begrijpt dat het een transformatie is en niet het einde van jouw bestaan. Als jij begrijpt dat jij deel bent van goddelijkheid en dat goddelijkheid eeuwig is, en dat betekent ook automatisch dat jij eeuwig bent. Jij moet eerst gaan begrijpen dat jij niet je lichaam bent. Heel vaak associëren mensen zich met zijn lichaam, met het vlees, met dit allemaal. Dit is alleen maar wat we noemen in het Engels een vessel. Waarin je echte ikke erin zit. En je echte ikke zijn twee dingen. Dat is je bewustzijn en wat we noemen dan je ziel.
Ja, je hart. Dus je bewustzijn en ziel, dat is je echte ikke. Eigenlijk, je bewustzijn is je echte ikke. En de ziel is de lijn om je de echte ikke te binden in dit, zeg maar, beker. Dit is een beker voor goddelijkheid. Je lichaam is een beker, zodat goddelijkheid erin gestopt kan worden. Ja? En goddelijkheid is je gedachtegang, de gedachtegangen, dus de bewustzijn. Dat is hetgene dat je zelf maakt. Dat ben jij. Ja? De bewustzijn en je ziel. Als jij doodgaat, dan is alleen maar de materie die gaat, ja, de heilige graal. Wel, de heilige graal die verwijst naar de kundalini, naar de segment energy, naar de levensenergie. Ja, dat is de heilige graal. Dat stelt je ook in staat om langer te leven. Oké? Dus de dood is een transformatie. Dus je lichaam, die gaat getransformeerd worden naar andere molecuulstructuren. Maar we gaan, ik denk, in komende seizoenen gaan we verder in dit soort materiaal. Want we gaan gewoon rustig zitten en we gaan bespreken bijvoorbeeld wat is leven. Wat beschouwen we als leven, wat beschouwen we als dood? Want dat zijn dingen die iedereen rustig moet gaan zitten en over na moeten denken. Dat is het probleem ook. Wij hebben geen tijd om deze dingen te bespreken. Of te bedenken. Waardoor we dan, zeg maar, in paniek raken over de dood. Maar de dood, ze zeggen ook heel vaak dat als je mediteert, dan is het een vorm van doodgaan. Want je gaat eigenlijk in het innerlijke, je gaat naar binnen toe. Dus als je dood bent, is het heel lang zo. Je bent wel bewust, maar je hebt alleen maar geen licht. Ja? En het leven is licht. Dus wanneer je leeft, moet je leren doodgaan. En wanneer je doodgaat, moet je leren leven. Oké? Dus de Egyptische god is de Jungiaanse archetype is de magier, is de transformator, wat ik noem dan hier. En dat is, zeg maar, iemand in de Jungiaanse filosofie vertegenwoordigt dit archetype een overgangsfase waarin de psyche zich aanpast en groeit. Dat moet gebeuren. En Anubis is hieraan gekoppeld. Again, Anubis is de eerste god die je krijgt. Wanneer je dood bent, zeggen de Egyptenaren, dat je, of de oude Egypte, dat je Anubis krijgt. En Anubis, die leidt je naar de transformatie toe. Het verhaal, die ga ik nu niet vertellen, maar dan begrijpen jullie een beetje welke god in ieder geval het is. Noen vertegenwoordigt vis. Oké. Nou, kijk naar de kaart. De kaart is weer blauw, hè. Dus je kan het gewoon koppelen aan de gehangene. Ja. Je kan het ook koppelen aan hoge priesteres. Je kan al deze kaarten koppelen. Want het is een passieve kaart eigenlijk. De transformatie. Ja. Maar de vis trouwens is wel een voortbeweging door het water. Wat verwijst naar transformatie. Net als vissen in de oceaan natuurlijk. Ja. De bewustzijn die je moet hier hebben is de transformatie. Dus als je ook in een situatie zit, dan moet je ook niet paniek raken. Je moet eigenlijk elke deze staten van zijn moet je gaan begrijpen. Wanneer je dat in het leven meemaakt, dan moet je het omarmen en gewoon in harmonie met dit proces gaan. Dood vertegenwoordigt een bewustzijnstaat waarin men oude patronen en structuren loslaat om ruimte te maken voor iets nieuws. Het vereist moed om verandering te omarmen en verder te gaan. Tegenovergestelde is de keizer. De keizer symboliseert natuurlijk stabiliteit en structuur. En de dood symboliseert natuurlijk de transformatie. Het principe is het cyclus van, de principe van cyclus, of het principe van transformatie. Dat is dan de natuurwet die dit beheerst. Ja? En het is noodzakelijk voor groei. Oké? Nou, ik heb dit in de vorige seizoen, heb ik besproken, even dit, heb ik dit besproken. En wij hebben het in de vorige seizoen zelfs, niet de vorige aflevering, maar de vorige seizoen heb ik de dood besproken als een situatie waarin we naartoe gaan als we niet bewust willen transformeren. En nu begrijp je waarom. En dan zie je ook de koning daar, dan zie je ook de paus daar. Want hun kunnen ook niet, zelfs in de Bijbel, want ik ben een beetje geverst ook daarin.
Eigenlijk niet een beetje, heel veel erg. Want ik heb vanaf mijn 15e jaren was ik natuurlijk in kerk en zo. Dus in de Bijbel hadden ze het over dat koningen en de machtige figuur, die proberen allemaal in de bergen te gaan schuilen. En dat is wel grappig, want nu, als je een beetje het nieuws volgt, dan zie je dat ze dan bunkers verkopen, luxe bunkers verkopen, en alleen maar rijke mensen kunnen dat kopen. En om te gaan schuilen bij catastrofes en dat soort dingen. Want als er een transformatiefase begint van het universum, dan proberen ze dan zeg maar in die bunkers te gaan schuilen. En proberen ze dan te ontlopen van wat ze dan noemen de oordeelsdag. De dag des oordeels. Oké? De dag des oordeels, die komt alleen maar als wij immoreel blijven trouwens. En ik ga niet de christelijke verhaal verkopen hier, want dat alsjeblieft zeg, daar ben ik helemaal niet hier voor. Maar ik wil wel dat men gaan begrijpen dat alles is in een cyclus. Dus wanneer de Bijbel ook praat over de einde van des dagen, dan heeft hij het over het einde van een cyclus en het begin weer. We gaan niet dood, mensen. Dood eigenlijk bestaat in het echt niet. Wat er gebeurd is, we eindigen een cyclus. Het reinigingsproces neemt plaats, zodat er een nieuwe cyclus kan starten. Een betere kan starten. Een transformatie kan starten. Ja? Dus als wij het niet bewust doen, dan gaat het wel gebeuren op een manier dat je niet wil. Op een pijnlijke manier. Terwijl als je het zelf doet, dan is het beter. Daarvoor ben ik hier, om iedereen zeg maar de transformatie zelf te laten doen, in plaats van het aan het universum te laten, want dat is dan een pijnlijk proces. Oké, matigheid. Dit is ook een belangrijke. Het betegenwoordigt balans, harmonie, vermogen om verschillende elementen in evenwicht te brengen. Oké. Deze gaat over het vinden van een middenpad. Wanneer we praten over het Christus figuur, praten we over het middenpad. Wanneer je dan bewust wordt en een moreel persoon wordt, praten we over het middenpad. Het is ook de engel die je daar ziet. Op de kaart symboliseert hogere begeleiding. Dus je bent niet alleen, je wordt geholpen. Op allerlei soorten manieren krijg je dan hulp van boven. En dat is het punt ook, hè. Mensen die heel sceptisch zijn, daarom zeg ik ook heel vaak in het begin ook, als je heel sceptisch bent, dan moet je dit zo gewoon niet kijken. Ga gewoon lekker iets anders doen. Maar je moet een gezonde balans vinden tussen het begrijpen dat er wezens zijn die jij niet kan waarnemen. Dat er hogere wezens zijn die jij niet kan waarnemen. En dat er dan wezens zijn die je wel kan waarnemen. Beide zijn waar. Je kan niet iemand zijn die alleen maar geloven in geesten en hier in de fysieke wereld rondloopt, of iemand die alleen gelooft in fysieke wezens en dan de geestelijke wereld helemaal negeert. Dat is ook niet slim. Je moet dan een gezonde verstand hebben om te begrijpen dat er krachten zijn die je niet kan waarnemen. Ik geef een voorbeeld, zwarte kracht. Je kan het alleen maar door het meten waarnemen of door het ervaren kan je het waarnemen. Oké? Maar je kan het niet zien. Je kan het ook niet horen. Je kan het ook niet voelen. Mits je jezelf natuurlijk uit de brug gooit, dan voel je wel wat. Maar dan voel je meer de kinetische kracht die dan zeg maar op je lichaam uitgeoefend wordt. Maar je kan de zwarte kracht niet zien. Maar die is er wel. Ja? Dus de magnetisme ook. Dus er zijn ook, je kan het wel, op een gegeven moment hebben we natuurlijk wel manieren bedacht om het te meten. Maar je kan me voorstellen, er zijn nog meer krachten die nog niet gemeten kunnen worden, maar die zijn er wel. Voorbeeld is de kracht, de karmische wet, waar ik dan de karmische wet, dat is wat ze in het westerse noemen ook oorzaak en gevolg. Ja? Maar die engel, die is een kracht, dat is een hogere kracht die altijd bij ons zal zijn, die ons zal helpen. Ja, het gieten van water tussen de bekers, het mengen van water tussen twee, zeg maar, bekers staat voor het verenigen van tegenstelde krachten. De zon, de opkomende zon achter het brengen symboliseert verlichting die voortkomt uit innerlijke balans. En de lelies die je daar ziet is de zuiverheid. Je ziet ook daar in het midden op zijn borst een driehoek naar boven.
dat is ook een symbool van actie. Het is een vuur eigenlijk. Het symboliseert vuur. Vuur is actie. Dit koppel ik met een Jungiaanse archetype, de alchemist. En dat is dan de magier, die is dan de perfecte alchemist. En belichaamt het archetype van de alchemist eigenlijk, de machtigheid. Ja, en die leert hoe tegenstellingen verenigd kunnen worden om een nieuwe realiteit te creëren. En dit is zeg maar het hele idee van vader die komt bij moeder, zodat er een kindje geboren kan worden. Het zij een zoon of een dochter. En dat is ook het hele symbool ook van het zon- en water symbolieke hierin, in dit kaart. Tot is gekoppeld hieraan, de kwaliteit van Tot. Hij is dan zeg maar de god van magie. Ja, die wordt dan geassocieerd met matigheid. Want hij wordt ook gezien als zeg maar, hij heeft ons alchemie gebracht. Dus dit is de alchemische kaart eigenlijk. Kaart van alchemie. Niet vergeten, alchemie komt van Kem ook. En Kem betekent Egypte. Kem is de oude naam van Egypte. Voordat hij dan Memphis heette. De Samek is dan hier de Joodse letter. Dat betekent steun. En dat betekent ook de steun of de balans die creëert stabiliteit. Dus op het moment dat je in balans bent, dan ben je stabiel. Staat van bewustzijn is innerlijke balans natuurlijk. Daar moet je dan bewust van zijn dat je een innerlijke balans en harmonie moet creëren in jezelf. En je moet dan zeg maar je balans en matigheid ontwikkelen voor jezelf. Dat is een ontwikkelbare kwaliteit. Tegenovergesteld is de duivel. Terwijl matigheid balans en harmonie vertegenwoordigt, symboliseert de duivel excessen en hechtigheid. De duivel symboliseert eigenlijk dat je gehecht bent en eigenlijk slaaf bent. Dus het principe is harmonie. Het principe van balans is het eigenlijk. Ja, er moet een harmonie zijn. Jij moet in harmonie gaan handelen nu in het universum. Dit is het kaart van in harmonie. Wanneer ik zeg van jullie moeten in harmonie gaan lopen met de natuurwetten, bedoel deze kaart. En hier zie je ook de tegenovergestelde de duivel en matigheid. Die is tegenovergestelde van elkaar. Oké, de duivel wordt ook heel vaak gezien als een slechte kaart. Dit is de conditie waarin we nu in leven. De duivel vertegenwoordigt gehechtigheid, verslaving en gevangenschap. Okay? Hij staat voor duistere krachten die ons vastbinden aan materiële verlangens, illusies en valse overtuigingen. Deze kaart waarschuwt voor verlies van vrijheid door onbewuste verslaving en verlangens. En dat woord onbewust is heel belangrijk. Omdat wij nu onbewust in slavernij leven. Wij denken dat slavernij te maken heeft met kleur, te maken heeft met racisme misschien. Maar slavernij gaat verder dan dat. Slavernij heeft te maken met het feit dat jij je laat regeren door iets van buiten. Jij bent niet in controle van je eigen leven. Je bent niet in controle van je gedachten. Je bent niet in controle van je emoties. Je bent niet in controle van je acties. Je moet iemand anders hebben die jou vertelt hoe je moet gedragen. Dat is de wetten van de mensen voor bedoeld. Waar wij naar verwijzen, dat juridisch systeem. Die is bedoeld zodat je jou kan vertellen hoe je moet gedragen. Dat is niet hoe het moet gebeuren. Iemand van buiten moet jou niet vertellen. De natuur en de natuurwetten, die moeten jou dat vertellen. Op het moment dat je dat doet, dan zit je gevangen. En hoe zien we dat in de huidige wereld? Heel simpel. Je wordt wakker. Je wordt verteld dat je, vanaf toen je klein bent zelfs, word je geprogrammeerd met de prinsessenprogrammering, noem je dat. Disney heeft dat heel, heel sterk. Dat ze dan allerlei soorten prinsessenfilmpjes hebben, et cetera, et cetera. Dus die mensen worden, vooral vrouwen, worden geprogrammeerd dat ze dit prinsessenleven moeten gaan leven. Dat is een illusie. Ja? Dat ze voor de perfecte man moeten kiezen. De prins op de witte paard.
Ik zeg altijd, ik ben de prins of de zwarte paard. Ja? Dus, maar goed, het punt is dat de prins op de witte paard, de illusie dat er een ideale is daarbuiten. En dat je dan zeg maar het hele materiële wereld moet gaan achtervolgen. Je moet gaan werken, zodat je je huisje, boompje, beestje kan regelen. En dan zit je gevangen. Oké? Dan heb je geen controle meer over je eigen leven. Je bent niet eens meer vrij. Denk over na. Dat is de gehangene. Op het moment dat je nieuwe informatie krijgt, dat gaat je denken doen veranderen. Dan moet je dan even rust denken, hoe ga ik dit oplossen? Hoe ga ik er anders mee om? Met de nieuw gekregen informatie. Ja? Dus, want er is een manier om je leven anders in te richten. Het bestaat. Je ziet ook de kettingen, de ketens, heb ik vorig seizoen al gezegd, die zitten los. Dus het is een vrijwillig slavernij zelfs. Dat is nog het erger van het hele verhaal, want we kiezen ervoor. Letterlijk, daarom zeggen ze, ja, je hebt recht om zeg maar, te stemmen. Wat het eigenlijk op neerkomt, is je hebt recht om jouw slaafhandelaar te kiezen. Ik wil die andere slaafhandelaar hebben. Ik wil die andere slaafhandelaar hebben. Dat is wat je doet. Ja? Jezelf in kettingen gooien, jongen. Ja? De bokkenkop verwijst naar de instinct, de dierlijke instinct. Omdat we niet eens meer nadenken, wat maakt ons verschillend dan een dier? Hebben we daarover nagedacht? Wel, dat is dan ons denkvermogen. De bewustzijn. Dat maakt ons anders. Wij zijn niet meer onderweven aan onze dierlijke instinct. We gaan altijd nadenken. Ja? De omgekeerde pentagram, dat heb ik uitgebreid besproken in het occulte onthuld. Dat verwijst naar de elementen die heerschappij hebben op de geest. Nou, dit is precies wat al deze instanties doen. Ja? Het fysieke laten regeren over het geest. Het geest mag niet vrij zijn. Het hou je gevangen in ieder geval. In wat ze noemen dan een red race. Of de rattenwedstrijd. Ja? De schaduw. Het plezier, de naar, zeg maar. Dat is dan de Jungiaanse archetype. De duivel tegenwoordig de archetype van de schaduw. Het deel van de psyche dat we onderdrukken of negeren. In de Jungiaanse psychologie symboliseert dit archetype de duistere kanten van onszelf. Zoals onze angsten. Ja, maar daar gaat het eigenlijk om. En verlangens en gehechtheden. Sommige mensen werken 40 jaar voor een huis, een auto. Ze worden daar gehecht. Als ik jou vertel dat ik niks heb, behalve mijn kleren. En heel veel mensen begrijpen dit niet ook. Hè? Ik heb alleen maar mijn kleren als quote-unquote eigendom. Ik heb niks. Ja? En ik voel me zo vrij, mensen. Dat is niet normaal gewoon. Ja? Ik kan overal naartoe wat ik wil. Ik kan doen wat ik wil. Ja? Dus het is wel mogelijk, maar je moet dingen gaan loslaten. Dat is dan de gehangene. Ja? En heel vaak zie je ook de yogis, heel vaak in het Oosterse. Ik vroeg me ook altijd af, maar nu begrijp ik ze beter, omdat ik het zelf heb gedaan. Waarom ze dan overal naartoe gaan en gewoon, ja, ze hebben alleen maar een yogamat. En overal waar ze naartoe gaan is een huis eigenlijk. Nou, dat is een beetje te ver voor mij. Maar nu begrijp ik ze wel beter. Er is een vraag. Oh, de kaart weer groot. Kan je dat even doen? Ja, kan ik even zeker doen. De kaart groter maken. Zullen we even kijken. Even kijken, want ik moet... Ja. Dus het moet even kaart... Ja, klopt. Maar dan moet mijn gezicht wel ergens naar boven. Als het kan. Naar boven. Even kijken. Maar in ieder geval,
Ik ga zo direct de kaart beter laten zien zelfs. De Egyptische god is Set. En verleiding zelfs. Die brengt chaos in de orde. Dat is Set. Wat heel bijzonder is van dit kaart is de Hebreeuwse letter die hier gekoppeld is Ayin. En Ayin betekent oog. En het heeft te maken met het doorzien, zeg maar, vermogen om door illusies heen te zien eigenlijk. De duivel leert ons dat we vaak gebonden zijn door wat we kiezen te negeren of niet onder ogen willen zien. Ja? Heel vaak willen we niet inzien dat we een slavenleven hebben. We negeren dat. Dat betekent, dat is wat ik ook bedoel met onze schaduw. Je moet met je schaduw, hetgene wat je duwt naar beneden, die moet je onder het oog zien. Die moet je voor het oog zien en die moet je confronteren. Je moet confrontatie aangaan met jezelf. Oké? Dus dat kan een scary activiteit zijn. Dus kwaliteit die je moet ontwikkelen, vrijheid van gerechtigheid. Dus we moeten weggaan van dit soort dingen. Je moet gewoon stoppen. Ja. Bewustzijn is verslaving en illusie. Je moet wel begrijpen dat je kan verslaafd worden en illusies creëren. Je moet heel goed waken hiervoor. Tegenovergestelde kaarten zijn geliefde. De geliefde die vertegenwoordigt keuze en harmonie, niet vergeten. Dus de duivel, gerechtigheid en gevangenschap. Ja? Dus we moeten keuzes hebben en niet gevangenschap. En de principe van vrijheid, daar heb ik altijd erover. Ik bedoel, dit is duidelijk, denk ik. En ik kan je hier laten zien, hier, de volledige kaart. Dan zie je ook daar, dat de duivel daar hun niet echt gevangen houdt. Je houdt jezelf gevangen. Je kiest zelf voor het systeem waarin we leven. Je hebt zelf voor gekozen. En heel bijzonder is dat de kleur van die kaart is rood. Dat is dan verwijst naar de root chakra ook. Oké? We gaan ook over de chakras, al die dingen bespreken, joh. Dat is allemaal, maar we moeten het allemaal beetje bij beetje doen. Dus, maar dit is eigenlijk de root chakra, de basischakra. En die verwijst ook naar Saturnus, wat heel erg gepast Satan is. Saturnus is Satan. En dat verwijst ook naar Set. Daarom heb ik het ook met de god Set. Zo zie je ook, hè. Als mensen beweren dat de tarot uit Italië komen, waar we er in het begin van onze seizoen hebben over gehad, dan zeg ik altijd, je begrijpt niet dat de gedachtegangen van deze mensen, die werden beïnvloed met de leringen van Egypte. Ja, het kan vanuit Italië zijn gekomen, maar je gaat mij niet vertellen dat ze dan het zelf hebben bedacht, dat het iets nieuws is. Want niks is nieuws onder de zon. Ik ga je vertellen, shock van het leven, Egypte heeft het niet eens bedacht. Ja? Dus dan ga je mij niet vertellen, we komen en zeggen, ja, die kaarten zijn uit Italië, tarotchi en dat soort dingen. Ja, dat klopt wel. Maar de ideeën en gedachtegangen die dan naar voren komen, zijn allemaal oude eeuwen gedachtegangen, oude eeuwen leringen. Dus bij deze. Ja, maar in de kaarten, Egypte, dat komt heel vaak voor. En vooral eigenlijk in principe kunnen we niet eens verder dan dat. Omdat de katholieke kerk, hartstikke handig, die hebben een soort, wat ik dan noem, een boekheist gedaan. Want al die boeken zitten ergens in Rome. Ja. En de rest hebben ze dan zogenaamd verbrand. Dus mensheid is eigenlijk ontnomen van de kennisbron van onze oude eeuwen, zou ik zeggen. En we hebben een kennisgat. Het maakt me elke dag pissiger en pissiger eigenlijk. Dat we dat hebben toegestaan. Want deze kennis is echt uitermate belangrijk. Kennissen over bijvoorbeeld dat je dan langer kan leven. Dat zou toch wel heel erg belangrijk zijn voor de mensheid, toch? Zodat je dan, zeg maar, tenminste niet 80 jaar leeft, maar 800 jaar. In de geschriften van Egypte bijvoorbeeld, heel veel geschriften zelfs in de Bijbel, ja, praten ze over mensen die 800 jaar leven, 900 jaar leven. En dan kan je zeggen, ja, het is fantasie, want dat je dat tot de dag van vandaag, want je begrijpt niet wat ze hebben gedaan met de mensheid. De Homo sapiens sapien, die zijn, de DNA is mee geknoeid. Dit is het verhaal dat continu naar voren komt.
Met heel veel van deze geschriften. Dus als jij dat bedenkt en bekijkt, dan begrijp je ook wel dat de mensheid als een schildpad 150 jaar kan leven. Jezus Christus, man. En dan als wij dan met complexere levens zijn, kunnen we niet eens 80 halen. Jezus Christus, man. De toren vertegenwoordigt, als ik dit zie trouwens, de toren, dan denk ik naar 9/11. Naar wat er in Amerika is gebeurd. Want dit kaart kan je gebruiken voor het goede, maar ook voor het slechte. Maar de toren vertegenwoordigt plotselinge verandering. Dus het vertegenwoordigt crisis ook. Ja? Ja, maar het is ook een vernieuwing. Dus nieuwe dingen. Dus als jij nieuwe dingen wil hebben in je leven, dan moet je je kan gewoon zeggen van ik ga nu 180 graden veranderen. En dat creëert een bepaalde crisis. Dit is specifiek wat gaat gebeuren ook in je leven. Als jij zegt van ik ga gewoon veranderen. Dan komt er crisis eigenlijk op allerlei soorten vlakken. En dan verandering gaat starten. Je ziet daar de bliksem. De bliksem is, dit is de bliksem van Thor. Ja, maar in dit kaart is de bliksem van Jupiter. Jupiter is Thor. Ja. En Thor is ook een leerkracht. Ja. Dus nu begrijp je ook waarom ik deze symbolieken heb gebruikt voor eigen pad. Want het heeft te maken met het brengen van de verandering. En het heeft te maken met de verandering van gedachtegangen door nieuwe gedachten en nieuwe concepten te leren. Ja. En dan zie je ook dat de mensen die hebben hun toren gebouwd op valse fundamenten. En dan de licht van Thor, of de licht van Jupiter, en het is Jupater, het is verwijst ook naar Abraham eigenlijk, die brengt de waarheid naar het volk. Ja. Jupater. Pater is vader. De vader van de Joden. Jupater. Ja. Dan zie je ook dat de kroon daar, je wordt ontkroond en de mensen die vallen uit de toren, de vallende figuren vertegenwoordigen degene die vast zaten in een illusie. Okay? Dus de kaart nummer 13 was, je bent in een illusie. En op het moment dat je dan zeg maar dit soort leerlingen krijgt, maar heb je niet gemerkt dat ze hebben dit kaartgebruik ook, eigenlijk zelfs letterlijk, toen dat gebeurde begreep ik het meteen. En het is ook, het bijzondere daarvan was 9/11. En in de kabbalistische leringen, als jij teruggaat naar mijn vorige seizoen, praat ik hierover, over de Kabbalah, de orthodoxe rabbis, die zeggen, we hebben 10 sfirot. Sfirot zijn de natuurwetten, even makkelijk zeggen nu. 10 sfirot, niet 9, maar ook niet 11. Dus dat is ook een manier om te verwijzen dat hun degene zijn die dit allemaal aan doen. Luister, hun tentakels zijn overal trouwens. Maar als jij dit soort dingen niet weet, dan weet je niet dat hun het aan het doen zijn. Dit zijn ook een manier om dat ze met elkaar communiceren. Oké? Want ze zijn overal in de hele wereld trouwens. Het is een netwerk van satanisten eigenlijk. Ja, maar het Jungiaanse archetype is vernietiger. Ja? Die valse structuren vernietigen om plaats te maken voor vernieuwing. Dus als ze nieuwe wetten willen introduceren in het systeem, dan creëren ze altijd een crisis. Creëren ze allerlei soorten type crisis. Vanuit vaccins tot aan financiële crisis, tot aan oorlogen. Nu begrijp je ook waarom oorlogen gaande zijn. Tot aan andere islamitische mensen te beschuldigen van terrorisme en al die dingen. En dan vervolgens zeggen ze dat anarchie het probleem is. Maar al deze dingen gebeuren in een democratische staat. Denk na. Al deze dingen gebeuren nu. We zitten niet in een anarchistische staat nu. Mensen zijn niet anarchistisch. We zitten nu in een democratische staat waarin al deze chaos gaande zijn. Je gaat mij niet vertellen dat democratie de oplossing is. En dat al deze dingen die nu gaande zijn, dat de oplossing is. Je gaat mij niet vertellen dat mensen doden in Oekraïne en in Israël en Palestina, die oorlogen die gaande zijn, dat de oplossing is. Dat ga jij mij niet vertellen. Dat ga mij niet wijs maken. En dan de godheid die hier geassocieerd wordt met de toren is Sekhmet.
En Sekhmet is natuurlijk de Kundalini en het is de godin van vernietiging. We zijn er bijna klaar, mensen. Dus vernietiging en evolutie, ontwikkelbare kwaliteit is veerkracht en aanvaarding van verandering. Ja? Dus de Hebreeuwse letter die hieraan gekoppeld is V, is mond. Ja? En symboliseert communicatie en kracht van het woord. Die vernietiging van de toren kan worden gezien als een goddelijke boodschap of openbaring die ons tot inzicht dwingt. Oké? En dan de tegenovergestelde is de ster. Dus de toren staat voor vernietiging en crisis. En de ster staat voor hoop. Ja, en vernieuwing. Dat is ook de volgende kaart die we gaan bespreken. Dus het principe van vernietiging, dat is dan de natuurwet die hieraan gekoppeld is. En het is een noodzakelijk oordeel. We worden veroordeeld eigenlijk. Dat is dan de tegenovergestelde kaart. En dan gaan we naar onze laatste kaart. Dit is de ster. De ster die is vertegenwoordigt hoop en vernieuwing. Licht na de storm. Na de verwoesting van de toren kan je zeggen. Daar zie je zeg maar een ster de ster aan de hemel. De grote ster vertegenwoordigt spirituele leiding en hoop. Dat is eigenlijk wat ik dan noem meer dan de crown chakra, je kan zeggen. De andere sterren, die kleine sterren, dan zijn de 7 andere chakras. Ja? Je hebt meer dan 7 chakras zelfs. Ik weet dat er hier 8 zijn. Maar je hebt meer dan 8 zelfs. Okay? Het water, de vrouw giet water in een vijver en op het land. Wat de verbinding tussen spiritueel en geest vertegenwoordigt. En de naaktheid van de vrouw betekent gewoon, ik heb niks te verliezen, ik heb niks te schuilen. Zij is natuurlijk ook de voedster in de Jungiaanse archetype. En die leidt ons door donkere tijden. Moeder aarde, of moeder in het algemeen, de moederlijke energie, is degene die ons beschermt en leidt in moeilijke momenten. En daardoor is de godheid natuurlijk Nut van Egypte. De godin van de hemel wordt geassocieerd met de ster vanwege haar rol als moeder van de sterren en het universum. Oké? Ze zeggen, dit is moeder Maria eigenlijk. Laten we even kijken naar de Tsadi, dat is dan de Hebreeuwse letter. Betekent hak of een val. Wat suggereert dat de ster ons helpt te grijpen naar een hogere spirituele doel. Het is een hak. Ja? Dus het is een soort van pakken of grijpen naar een hogere bewustzijn eigenlijk. Spirituele doelen. Vernieuwing en hoop. Ja, dus voordat er is een verhaal die hier gaande is. En voordat er een bepaalde spirituele groei plaats kan vinden, moeten er dingen vernietigd worden. Je oude gedachtegangen. De gedachtegangen bijvoorbeeld, geef een voorbeeld. De gedachtegangen, want eigenlijk gaat het hierover, want daarom is de dood, zie je, koningen, paus, al deze instituten die ons binden, dat is dan de volgende kaart, dat is dan de duivel die ons bindt. Dus hij verwijst naar het punt dat deze instituten, die bindt ons, en waarvan wij vrijwillig onze macht aan hun hebben gegeven. Ja? Dus om tot een bepaalde hoger niveau van bewustzijn te komen, moeten we deze gedachtegangen van, we hebben deze instituten nodig, moeten we dan aan de kant zetten. Dat is het. En de gehangene, die zegt van, je moet je gedachten omkeren. Dus wat je denkt dat zogenaamd goed is voor de mensheid, als je het omkeert, dan betekent dat het niet goed is voor de mensheid. Zie je hoe krachtig, het is een boek, hij vertelt je het verhaal. Maar, zoals ik het in het eerste episode heb vermeld, ze hebben het niet zo verteld zoals ik het nu blindelings vertel. Want nu, bijvoorbeeld, ik kan me niet verbazen dat als ik dan morgen bijvoorbeeld, is dit weg van Facebook bijvoorbeeld. Want nu hebben ze rigoureuze censuurschap. Want alles wat tegen de regering gaat of tegen deze instituten gaat, wordt gecensureerd. En alles wat pro is, ja, ga doen wat wij zeggen, wat wij willen, noem maar op. Die wordt helemaal naar voren gebracht en miljoenen media-aandacht gegeven. Ja, deze dingen worden geen miljoenen aandacht gegeven. Ja? En dat is dan de reden daarvoor.
is omdat dit is de waarheid waarin we leven. En de schaduw van de mensen, we moeten nu gaan wakker worden en gewoon kiezen voor vrijheid en kiezen voor groei, spirituele groei. We zitten vast, we zitten als dieren rond aan het lopen hier. De toren symboliseert verwoesting, dus dat is dan de tegenovergestelde kaart. Ik heb het daarvoor al gezegd. En de ster is herstel en hoop voor vernieuwing. Dus de wet is natuurlijk een wet van vernieuwing. Vernietiging en vernieuwing. Dat is een wet van cyclus eigenlijk. Ja, in het algemeen. Hier zie je dan zeg maar weer dezelfde kaarten. Zo zie je dat. De ster is perfect om te mediteren tijdens de nieuwe maan van morgen. Oh, dat is een goeie. Daar heb je niet eens over nagedacht. Dankjewel, Giselle. Ja, en vooral voor degenen die vorige keer zeiden van ze zijn gevoelig voor de maan, is dit een hele mooie kaart ook. De maankaart is niet de kaart te gebruiken voor een volle maan. Dit is de kaart te gebruiken voor een volle maan. Volgende week gaan we praten over de volle maan. Over de maan zelfs, de maankaart. De maankaart is de kaart van illusie. En die wil je juist niet hebben op je. Dus dat is juist niet de kaart die je moet kiezen in morgen. Ja. Dus de volle maan er wordt gezegd dat vooral voor de mensen die gevoelig zijn voor de maan, dan moet je die energie die daaruit voortkomt, kan je gebruiken voor afronding en manifestaties. Ja, dat is een hele goede verwijzing. Kijk, mijn studenten die worden steeds slimmer, jongen. Ik ben heel trots op jullie. Dat is inderdaad, als je nummer 17, dus de kaart is nummer 17. X is 10 natuurlijk, W is 5, 16 en 17, dus nummer 17. En als jij 1 plus 17, dan is het 8. Nou, dat is inderdaad heel goed. Wat Eva zegt, dat is een hele goede observatie. De nummers van de kaarten, we gaan het de volgende, de deel 3 doen van dit seizoen. Of zeg maar, bij de kleine arcana gaan we de numerieken ook bespreken. Hier doe ik het niet, want ik heb het in de vorige seizoen al gedaan. Maar ik ga het wel weer doen in de volgende seizoen, wanneer ik praat over de associatie van die kaarten en die kaarten gebruiken om je het zelf nog zeg maar beter te begrijpen en om het te gebruiken voor alchemie. Eigenlijk. Alchemie in de vorm van gevoelens. Dat je je gevoelens meteen alchemisch kan veranderen. Ja, bedankt Gisela en Glenn. Ja. Ja. Ja, inderdaad. Ja, want je kan het inderdaad gebruiken voor de maan. Dat was voor jou inderdaad, Isha. Dus wat Eva naar verwijsde, is de numeriek 1 en 8. Dat klopt. Die kaarten, de nummer, die hebben ook betekenis op die kaart. De nummer is heel belangrijk. 8 betekent ook, is eigenlijk de nummer van oneindigheid. En niet vergeten, de kaart nummer 8. Daarom is het ook 8. Daarom is die krachtkaart ook op 8 gezet. Als je dan kan nog herinneren bij onze vorige lessen. Want nummer 8 is de kracht. De krachtkaart was op 11. En wij hebben, zeg maar, een aantal occultisten hebben het op 8 gezet. Dit zijn de redenen daarvoor. En dan heb je dan nummer 8 hier. Deze 17 is eigenlijk nummer 8. Die ook verwijst daar naartoe. Dat is en dan die krachtkaart is de kaart van de Kundalini natuurlijk. En die Kundalini die gaat door de 7 chakras. Die deze kaart ook naar verwijst. Zie je ook? En dan de oneindigheid die verwijst ook naar de magier. Die ook deze kracht moet. Zo zie je hoe je dan al deze gedachten met elkaar koppelen. Dat is hoe de hersenen werken, mensen. Ja? Dat is hoe branding ook werkt. Dus als jij praat over, bijvoorbeeld, ik geef een voorbeeld, Apple Computer. Als je praat over Apple, iedereen zegt wel goede producten, betrouwbaarheid, langdurigheid, al die dingen. Dat zijn allemaal gedachtegangen die hun in jou hebben gestopt door middel van beelden. Ja? Dus nu geef ik je deze tool, de Tarot tool, zodat je deze beelden kan gebruiken, zodat jij erin kan stoppen in jouzelf wat jij wil en niet wat iemand anders wil. Dat is dan de reden voor deze lessen. Ik hoop dat dat nu wel duidelijk is waarom de tarotkaart.
Dus de tarotkaart is meer dan alleen maar waarzeggerij. Het is een programmeertaal. Ja, het is een westerse programmeertaal. Oké, volgende week gaan we hebben. Gaan we onze reis door de grote arcana. Gaan we verder met 4 krachtige kaarten. Ja, zoals ik zei, de maan. Daarmee gaan we beginnen. De zon, de oordeel en de wereld. Ik heb een verrassing. Want het is alleen maar 4 kaarten volgende week. Want ik heb een kleine verrassing die ik ga geven volgende week. Dus ik ga niet vertellen wat het is. Dus kom maar gewoon. We zullen de diepe betekenis achter illusie en intuïtie ontdekken in de maan. De verlichting en vreugde van de zon. De oproep tot spirituele ontwaking bij oordeel. En de voltooiing en vervulling van het levenspad in de wereld. Deze kaarten symboliseren het laatste deel van de spirituele reis, waarbij we leren hoe we onze eigen werkelijkheid kunnen overstijgen en een hoger bewustzijn kunnen bereiken. Verwacht wederom uitgebreide analyses, ja? Inclusief de Jungiaanse archetype, symboliek en de rol van de Egyptische godheden in ieder geval. En deze archetypische energieën. Oké? Ik heb een vraag hier, voordat ik eindig. Ik zie, waarom zou ik deze tarotkaarten kunnen bestellen? Waar? Om ermee te kunnen werken. Oké, om te starten, dat is een goeie. Om te starten. Als jij naar mijn website gaat, thegreatworkexperience.com, heb ik zeker 5 of 6 verschillende tarotbundels voor jullie klaar liggen. Er is eentje, die is zelfs in het Nederlands. Dus ik heb in Nederlands, de rest zijn in Engels. Want ik doe vooral mijn studies is in het Engels. Want heel simpel, in het Nederlands zijn heel weinig, zelfs veel te weinig occulte, materiaal. Maar de tarotkaart is wel te vinden in het Nederlands. Je kan bol.com gaan, je kan Amazon gaan, je kan, in Nederland weet ik niet precies welke winkel je binnen kan gaan en deze kaarten kan. Je kan ze wel bestellen online. Okay? Als je geen geld wil uitgeven, dan zou ik zeggen van download gratis. Je hoeft niks te betalen. De digitale versies die ik heb online. En daar kan je ze ook gewoon gebruiken. En dan kan je ze ook naast je zetten bij het kijken van mijn podcast. Altijd, en nog eens een keertje, altijd wanneer ik mijn programma's heb, podcast, videopodcast, zorg ik ervoor dat ik allerlei soorten boeken gekoppeld, vooral de boeken die ik gebruik in de lessen, die jij jouw kennis mee kan vergroten. Die zet ik erbij. Dus je kan een hele bibliotheek voor jezelf opzetten, je eigen studie kan je gewoon zelf op die manier creëren. Ja, graag gedaan hoor. Graag gedaan, Isha. En blijf maar vragen stellen hoor, als je vraagt. Daarom ben ik hier. Dus mijn uiteindelijke doel is natuurlijk, mensen, om jullie op het goddelijke pad te zetten. Dat is het. Het herkennen en omarmen van de schepping. Afstemmen van persoonlijke wil op goddelijkheid. Goddelijke wil. Het proces van morele en spirituele evolutie. Beheersen van de wetten van de natuur en geest. Architect van je eigen pad. Vandaar het eigen pad. Toegang tot hogere kennis en krachten. En vereniging van mens en goddelijkheid. Dit is mijn doel. Hiermee ga ik vandaag afsluiten. Het was weer een leuke dag, mensen. Ja. Dankjewel voor het luisteren. En ik zie jullie weer tot volgende week. Fris en fruitig. Voor nu zeg ik Anukem Netef. Shesh. En Mooi Maat. Dankjewel. Tot volgende week, mensen.